welkom Waterman mensen. Dames en heren, in deze week, het gaat over heel veel geld. Heel veel geld. A corporation institution is now onto a boodschappenman. A boodschappenman zit reisdocumentatie en identificatie te maken. Oké? A corporation institution is nou achtergekomen dat de geld was niet op de rekening van de Stenbock. This corporation institution now recognize dat een boodschappenman heeft een steermaker of Stenbock person opgelicht heel veel geld, oké? En nou een groot probleem, of voor sommige van jullie, dus deze Stenbock vrouw gaat echt een grote overwinnen. Jupiter is in Stenbock, de zon is in Stenbock. A corporation institution gaat beschermd een coworker van jullie of een collega van jullie Waterman. Omdat nu een corporation institution nou have evidence en is nou achtergekomen dat jullie Waterman create some sort of a chaos voor je eigen coworker. Er is zoveel data en informatie dat komt uit. Mensen krijgen inzicht en recognize wat a Waterman person have gedaan tegen zijn coworker. In the house of jullie Waterman probeert stevig in je schoenen te staan met de rechtszaak. Daar is geen stevigheid, omdat mensen nou recognize en have evidence dat jullie Waterman samen met de Fishgrave of Scorpion have access legal documents of a Stenbock person that is je coworker of je collega of zo. Mensen nou have inzicht. A steerman staan stevig op in zijn schoenen, omdat de steerman have evidence dat de documentatie en informatie en de legal documents is voor een Stenbock person. A huge conflict tussen u en a crave is nou over, omdat mensen is nou van op de hoogte wat u en a crave heeft gedaan. Victory en succes over a group of vrienden. Mensen nou recognize hoe een Leo person komt aan iemand onder identificatie of rijbewijs. Mensen nou recognize wat een boodschappenman heeft gedaan. Een boodschappenman wordt opgepakt. De geheim van jullie Waterman en een boodschappenman komt best wel uit in deze week. Mensen nou recognize hoe een Leo een rijbewijs of some sort of identificatie van je coworker, de Stenbock, komt. Nou mensen recognize dat een Leo is niet je coworker. Mensen nou recognize dat een Leo is je lover. Mensen nou recognize dat je have de coworker in haar eigen huis gedrogeerd en gaf de coworker identificatie en informatie aan de Leo. De geheim is nou uit, Waterman. Oké? Nou, a corporation institution nou gaat echt informatie krijgen en recognize wat een oneerlijke situatie en de geheim dat jullie Waterman houden. En het is een vraag, ben jij mentally disturbed? Of wat is de haat dat je heeft tegen de Stenbock vrouw? De haat is dat jij bent gewoon jaloers op de Stenbock vrouw. Maar wat je snapt niet is dat de Stenbock vrouw heeft zelf haar dingen opgebouwd. De Stenbock vrouw heeft niks gevraagd van niemand. De Stenbock vrouw wordt 10 uur per dag en heeft niks gevraagd voor iets. Mensen nou have evidence whether deze Stenbock vrouw is je moeder of het is niet je vrouw. Het is a moeder of a divine empress. This is a divine empress. The co-worker is a divine empress. The co-worker is alleen daar, en dat is wat ik zeg tegen mensen. Jij en je co-workers moet altijd karma's uitwerken. Deze divine empress is a Stenbock person. Okay? Divine. This is de ogen prinses en de feminine, de vrouw. Dit is altijd Stenbock. Deze divine empress komt in de leven van jullie Waterman om jullie Waterman te leren dat de manier wat je doet in je hele leven, hoef jij dat niet te doen. Deze persoon was alleen daar om jou te helpen om te recognize dat het leven kan anders zijn dan wat jij bent gewend aan. Deze persoon was niet daar om jou tegen te werken. Deze persoon was niet daar om jou achter te zetten of zo. Nee, deze persoon is je pad gekruist dat
deze persoon komt in je leven om jou te helpen. Maar jij ziet het anders. Jij ziet this person as je kan gewoon deze persoon oplichten. Omdat jij ziet deze persoon als je golden goose. Oké? En jouw golden goose was dat jij moet deze persoon uit je leven halen. Zodra je kunt best wel deze persoon plaats met een Leo kunnen overnemen. Dus nu mensen gaan nou recognize, ja, dat is niet je coworker. Je hebt gelegen en bedrukken. Een stand-up person is je coworker. Dat diegene dat je had samen meegegaan om wat geld te nemen, om de volste benodigdheid, is niet je coworker. Mensen nou recognize dat een stiermaker of stand-up person. Dit is een divine vrouw. Misschien deze persoon is iemand die leest of channel of zo. Die nou recognize. Nee. Diegene dat is daar gelopen met jou om dit geld helemaal op te nemen. Het is niet de stenbok. Mensen nou have evidence dat de stenbok, omdat een stiervrouw is nou van op de hoogte en een stiervrouw recognize Jezus. Dat was niet de juiste persoon. Oké? Dus mensen nou recognize en een stiervrouw nou recognize dat some documentatie was gefalsificeerd. Oké? Some sort of informatie is nou boven water gekomen. Fish, grave of scorpion man is nou in heel veel problemen. Omdat mensen nou komen achter wat jullie waterman samen met de visgrave of scorpion man heeft gedaan. En dat jullie waterman was betaald om tegen je coworker op te komen. Mensen nou recognize dat jullie waterman was betaald door een visgrave of scorpion person. En er is echt problemen voor een stier nou. De geheim van jullie waterman en een grave is nou uit. En er is problemen voor een stier. Ik weet niet wie deze stier is, maar er is heel veel problemen omdat de stier lekt iets hout. Oké, dus waterman, je bent in some sort of a problem met a corporation institution. A corporation institution now recognize wat jullie waterman heeft gedaan tegen je coworker, je medewerker of je werknemer. A corporation institution now recognize that you have chaos tegen je werknemer heeft gedaan en wat je hebt tegen je werknemer heeft gedaan. Dus het is zo, het says, jullie waterman probeer te coax a corporation institution over een situatie en mensen nou kom achter dat jullie waterman bij de vrouw of man was niet eerlijk en oprecht, want nou ze zit data en informatie te bekijken en recognize dat jullie waterman had deze informatie van iemand e-mail en had access to iemand e-mail en telefoon en had evidence dat jij deze persoon data en informatie kan access on de volste benodigdheid. Dus als je hebt hier gezien, mensen nou recognize hoe een familie komt aan een brief. Jullie waterman wil en on the family gaf some sort of a new start. Jullie waterman have access some sort of a data en informatie en geef het on the family. This data en informatie, this letter was gestolen out of the house of the coworker. Dit is de coworker, de stenbok vrouw. Oké, de zon is in stenbok, omdat mensen recognize dat echt je family had een brief out of the stenbok house gehaald. De rechter is nou aan het kijken, je legal documents, als je bent echt in Nederlands geboren, of kom je naar Nederlands toen je was een kind. Oké, mensen zitten echt de kern van de waarheid. Het is zoiets als jullie waterman creëert chaos voor een stenbok vrouw. En door de chaos wat je creëert voor een stenbok vrouw, de rechter begint nou aan jou om te bekijken, omdat je hebt gelogen onder dingen. Dus jullie waterman heeft gelogen samen met een andere vrouw, dat vrouw was je medewerker en je coworker. Dus nu, omdat je hebt gelogen over je coworker, de rechter begint te bekijken, ben je geïmmigreerd of ben je in Nederlands geboren?
Dus ja, jullie waterman hebben gecreëerd, want een weeskal is ook opgepakt. Een weeskal is ook opgepakt, want de corporation institution is nou onto een weeskal. Een weeskal en jullie waterman worden nou bekijken als je zijn immigrants of je was hier in Nederland geboren. En volgens mij was je hier niet in Nederland geboren. Oké, dus ja, het is dat je hebt iets gedaan voor een stiermaker Stenbock. En niet te weten dat je gaat iemand aan de bos gooien, want je wil wat deze stiermaker Stenbock vrouw hebben. En als je dat niet ziet voor jezelf, je bent een vrouw haten. Je haat vrouw. Je hebt een haat tegen deze vrouw. Wanneer de vrouw, je ging naar de vrouw en vraagt de vrouw voor hulp. Mensen gaan nou recognize dat je was betaald door een groep mensen, omdat deze vrouw kind is in de Verenigde Staten gemist van 2019 en mensen gaan nou recognize dat jij was betaald om richting deze vrouw, om deze vrouw voor jou om te werken. Oké, dus alles komt nou boven water, omdat mensen nou gaat evidence krijgen. Ik zie een corporation institution zit deze coworker te beschermen, want deze coworker, mensen krijgen inzicht of hoeveel chaos heb je gecreëerd voor deze coworker. En mensen zitten nou om te beginnen te vragen, deze coworker heeft door de vuur en de heet, waarom heb je dat gedaan? En mensen gaan gewoon zien dat je was betaald om deze persoon tegen te werken. En door de vuur, deze coworker heeft door de vuur voor jou gelopen. En jij hebt deze coworker zo slecht behandeld. Dus een eind komt hier aan, omdat mensen gaan nou recognize wat u en je familielid of je ouders of zo heeft gedaan, omdat some soort van gesprek of communicatie tussen u en je ouders gaf op dat jullie had dit gepland tegen de coworker. Voor wat voor reden? Omdat jij, de coworker, is gewoon zichzelf opgeleid. De coworker zit gewoon keihard. De coworker probeert je om te helpen. Maar jij was gewoon daar om deze persoon op te lichten. Jouw base factor was hoeveel kan ik van deze persoon even uithalen. En niet, hoe kan deze persoon mij helpen naar de volgende level. Het was all over geld. En je ging aan de dingen om te liggen over de coworker en present iemand anders daar om heel veel geld op te lichten, when dat was niet de coworker. Dus mensen nou recognize hoezeer deceptive, zeer chaotic dat je bent en wat je hebt gedaan, whether it's a coworker of it is a client or what. Maar jullie waterman komt in some serious problemen, omdat mensen nou hebben evidence en mensen is nou van op de hoogte dat jullie waterman had niet de waarheid gesproken. En mensen nou recognize, dat dit is een situatie waar jouw ouders was van op de hoogte wat je was van plan om te doen. Oké? En mensen gaan nou recognize hoe slecht een groep mensen zijn en hoe ver een groep mensen gaan om haat tegen een ander. Maar ja, je geeft jezelf op dat je bent gewoon aan de download. Omdat alleen download man haat vrouwen. Omdat je wil wat de coworker heeft, maar de coworker heeft het niet gekregen. Het is wat de coworker, je ziet hoe hard de coworker werkt, dus je recognize dat deze Stenbock hebben niet dingen zo gekregen. Dus het stier nou, het eind, want de stier gaat besluiten, ik wil, dit stier is either een zus of een broer, is Kaan ze dood, te weten dat haar ouders was ook van op de hoogte. Dus deze stier is je zus of broer, waterman. En je zus of broer schaamt ze dood. Dat je ouders was hier van op de hoogte, wat je was van het plan en wat je hebt gedaan. Namaste.